Deze zaterdagavond de eerste thuiswedstrijd van Venray in het nieuwe seizoen. Tegenstander is Wittehorst. Voor aanvang van deze derby werd 1 minuut stilte in acht genomen. Op 84-jarige leeftijd overleed ex-bestuurder en erelid Wim Lammertink. Het is Wittehorst dat duidelijk de beter is in de openingsfase van deze wedstrijd. Na een 22 minuten is het hier centraal Willem Heijnen die aan de bal komt. Hij draait zich goed vrij en zijn schot belandt op de paal. Venray goed weg. Na een half uur spelen krijgt Venray meer grip op de wedstrijd. Toeratsidis en Vivermans met de 1-2. Vivermans ziet op rechts Wesley Denen vrij staan. Deze heeft de voorzet in huis. En zijn voorzet belandt Warempel op de lat. Angelo Vermil met de diepe bal op Toeratsidis en die past hem snel naar Denen. Denen met het vlugge schot. En zijn bal gaat ruim voorlangs. Jesse Peters onderschept de bal. Via zijn broer Jarno belandt de bal rechtsvoor bij Bram Vivermans. Zijn schot gaat rakelings voorlangs. Een goede mogelijkheid voor Venray. We zijn dan in de tweede helft aanbeland. Inworp voor Venray aan de rechterzijde. De bal komt centraal bij Jarno Peters, die opent op links. Centraal is het Toeratsidis die rustig wacht met de bal. Hij ziet Jordi Wismans de 16 inkomen. Voorzet van Wismans. Centraal wordt hij nog gemist, maar vervolgens is het Jarno Peters die de bal in het doel schuift. De stand is 1-0 voor Venray. Aanval van Wittehorst over de rechterzijde. De bal komt bij Rob Sanders en die duikt de 16 meter in. Ruud Keizers ziet zich genoodzaakt aan de rem te trekken. Overtreding. De arbiter is onverbiddelijk en hij zegt binnen de 16. Strafschop voor Wittehorst dus. Het is Tom Derks die aanlegt. De bal is snoeihard in de bovenhoek. Onhoudbaar voor doelman Stiphout. De stand is na een klein uur spelen 1-1. Een vrije trap van Venray. Vervolgens balverlies op het middenveld. Wittehorst verplaatst de bal naar de gevaarlijke Rob Sanders. Die levert een afgemeten voorzet en Willem Heijnen kopt binnen. De stand is 1-2 met zo'n 20 minuten nog te spelen.
Het balverlies van Dimitrios Touratsidis zorgt ervoor dat Bongers de bal op Rob Sanders kan meegeven. Deze prikt de bal naast. Dan is het weer Horst wat gevaarlijk kan worden. Doelman Sam Stiphout is echter alert. Hij is eerder bij de bal. Bongers kan niets uitrichten. Voor Venray tikt de tijd door. Mogelijkheid dan nog Vullings. Paas naar Wievermans. Deze neemt aan. En helaas geen groot gevaar. Wellicht was een direct schot een betere keuze geweest. De wedstrijd eindigt hiermee een 1-2 overwinning voor RKSW Wittenhorst.